Dames en heren, ouders en andere genoemden. Hartelijk welkom bij de afscheidsmusical van uw groep 8. Welkom bij Strafkamp 8. De kinderen hebben er zin in en wij ook. Wij gaan met z'n drieën op schoolkamp naar Inisozo en beleven daar... Nee, dat ziet u vanzelf. En dan nu graag een overloopend applaus voor groep 8. Beste mensen, lieve ouders, wilt u gaan staan en uw kinderen nog één keer een goede reis wensen? Nu kan het nog. Lieve, denk nou aan je vitaminepilletjes morgenochtend. 1 rode en 3 gele. En stuur ook even de rest als je veilig bent aangekomen. En kijk ook uit met de fiets, want ze vroeg ze wel eens graag dus. Dank voor alles aan onze kaart. Oma rekent erop. Kom eens luchtje in de tasje. Niet te veel snoep, hè? En jullie burger moeten in blijven. Ja, mam, dat zullen we doen. We bellen graag even als het goed gaat. Hou je mobieltje uit en begin op te laden hoor. Luister goed naar de meester. Er staan anders genoeg klussen op jou te wachten. Zo, dat was dat. Op naar Inisozo. Stomme naam eigenlijk. Wat betekent dat? Geen idee, Kim. Die naam is zo 5 minuten geleden. Daar heeft ze een punt. Of in Inisozo betekent gewoon ik mis die somme zo. Wij missen die som ook zo vreselijk erg. Worteltrekken, kwadraten, metriekstelsel, lengtegraad en breedtegraad.
Dacht het niet? Ik mis niks. Losgaan en wakker blijven. De meiden laten schrikken vannacht. Daar heb jij geen nacht voor nodig. Ik schrik overdag al van jou. Kom, we gaan. Veel plezier. Doei! En ja, doei. Ja. En op tijd gaan slapen. Fietsen aansluiten, ik ben er al lang. Geef ik gas niet meer te sluiten, knal ik op de stang. Auw, goed net tussen spaken, goed verder in kettingkast. Achterwiel totaal vermogen, neem opnieuw gelast. Fietsen in de rij, niks voor mij. Fietsen aansluiten, ik ben er al lang. Geef ik gas niet meer te sluiten, knal ik op de stang. Auw, kom nog afgebroken, armen lelijk uit de kom. Op het vlies van chips en blikken sturen als een bom. Fietsen in de rij, niks voor mij. Fietsen aansluiten, ik ben er al lang. Geef ik gas niet meer te sluiten, knal ik op de stang. Auw! Dag lieve kinderen. Wij zijn zo gek op kinderen, weet u. Ik ben Bert Broka. En ik ben Bertha. Bertha Broka. Nee. Ja, lach jullie maar eventjes zo op. Dat zijn we wel gewend. Die namen passen niet bij ons. Bert en Bertha wel, maar Broka's. Nee, wij houden vreselijk veel van kinderen. Laten jullie de spelletjes maar eventjes hier neer. Dat had ik nooit verwacht. Wat zijn ze oud? Cool, dan kun je altijd wel iets bij uithalen. Mijn oren maakt ook nog iets als. Ja, dat hoef je niet te weten. Het wordt wel erg met de bruidwennen. Ik vind Bertha eng. Het is gewoon een lief oud omaatje. Dat zie je toch zo? Ja, met jou bakker. Ja. Ja. Zo, wat? Nu al, maar de kinderen. Oké, ik begrijp het. Regel het. Ja, ik moet weg. Het bevalt mij ook niet. Nou ja, daar gaat het juist om. Hoe moet dat nu? Ach, onze heer Bakker, dat is toch geen probleem? Wij zijn zo gewend om met kinderen om te gaan. En we hebben zo schön een best druimer. En een best drupsteen. Dat komt dus helemaal goed. Heel aardig van u. Wat vinden jullie daarvan? Het lukt best, meester. Het is toch maar voor een paar uurtjes of zo. Ook al bent u het hele kamp weg. Het lukt ons toch wel. Ja, misschien. Ik hoop het. Ja zeg, nou kunnen we helemaal clearen. Daar 6 opgegraven mummies en dan gaat ook nog eens de meester weg. Kai, zeg wat? Oh, niks meester. Dat het jammer is dat u weg moet. Weet je, meester, ik vind het echt heel jammer. Dit wordt moeilijk voor ons. Nou, dan ga ik maar. Goed naar Beb en Bertha luisteren en Traalboog! Bas! Traalboog! En dit zijn mijn twee boog's bij Jochen Traalboog en Bram Traalboog. Drupsteen! Best Drupsteen! En zo is het! En dit is mijn kleine broertje, Bob! Bob! Kom je nog! nou, naar hun dus. Tot gauw. Het B-team! Ja, echt hè. Dag meester. Dit is Radio Imizozo in Werjanoffelkamp. Terug naar
brokkeltjes. Doe je het eventjes? Maar dat heb ik je moeder beloofd. Maar meester, het is niet oké. Het is... Niet oké, Kars? Kars bedoelt dat het nog niet oké is als u er niet bent. Weet je, heimelijks. Moederskindje. Dag, meester. Zeg eens met je dag, kijk naar hem! Dag allemaal. Mila, kijk daar. Hoe gaan we dit volhouden zonder de meester? Ach ja, gelukkig hebben we elkaar. Ja, dat is wel waar. Niet oké, Kars. Bas, je eerste klap. Aardappelschillen voor de stampen en dijven. Ingeruid, mars. Bas, daar is het voor jou! 5 jaar over! Nee, kom maar! Mobieltjes! Inleveren! Nu! Nee, dat is mobieltjes. niet zonde. Maar ik zou nog bellen vanavond. Was ik duidelijk? Was ik toch niet duidelijk? Jawel meneer, maar... Maar duidelijk! Niet tegenspreken! Heel met die mobieltjes! Daar is je snip en je zakgeld! Kijk uit als ik later nog zo op zakgeld tegenkom! De zwijter wat! En met wat wordt er dan gezwaaid, Bassie? En waar is Adriaantje dan? Kom jij nog wel achter? Nee, niet ons snoep. En onze oma rekent nog op een aanzicht. Nee, oma, waar is pechja? Maar dat is geld van mijn ouders. Die ouders? Wie ben ik dan volgens jou? Trilboor, meneer. Wat zeg je? Trilboor. Meneer Trilboer, zo is het! Niet anders! Wij gaan jullie heropvoeden, stelletje! Niet schelden, Bas! Aan het werk! En zo gebeurt het! Ben ik alweer te laat voor hun? De jeugd van tegenwoordig is verpakt en hagelslag. Ze kunnen niet meer zelf en bekenden op hun zak. Dat hangt maar op een handvlek en het weet niet wat wat doet. Dus ik weet wat ik ga doen. Yo! Trillen, yeah, trillen, yo! Zwaar gewicht te tillen. Trillen, yeah, trillen, yo! Geen tijd meer om te chillen. Niet 1000 feet verschillen, zo wie had geen huis te chillen. We gaan trillen, yeah, trillen, yo! Trillen. De jeugd van tegenwoordig en zijn kind tot in de nacht. Nog slapper dan een vaatdoek, maar je krijgt het niet meer kracht. Marcheer en ga naar voorwaarts van je links en rechts vooruit. En luie, zwit en red, yo. Trillen, yeah, trillen, yo! Zwaar gewicht te tillen. Trillen, yeah, trillen, yo! Geen tijd meer om te chillen. Nu 1000 feet verschillen, zo wie had geen huis te chillen. We gaan trillen, yeah, trillen, yo! Trillen. We rennen nog een rondje en we zweten bottertjes. Je bent alvast gewaarschuwd als je deze drill verbruikt. Dan doen we nog een extra rondje, sprinten rond het meer. En als het moet, 10 keer, yo. Trillen, yeah, trillen, yo! Zwaar gewicht te tillen. Trillen, yeah, trillen, yo! Geen tijd meer om te chillen. Nu 1000 feet verschillen, zo wie had geen huis te chillen. We gaan trillen, yeah, trillen, yo! Trillen. Kom tegen ons, ik doe het lachen. De 1 en 2 en 3 en 4 en 5 en 6 We spreken nu op ons en anders stukken en bewegen. En dat is oké, yo! Trillen, yeah, trillen, yo! Zwaar gewicht te tillen. Trillen, yeah, trillen, yo! Geen tijd meer om te chillen. Nu 1000 feet verschillen, zo
Donderdag stampot raapstelen. Woensdag stampot bietjes. Dinsdag stampot broccoli. En vrijdag stampot prei. Oeh, lekker. Vitamines, eiwitten en mineralen. Dan kunnen ze hersenen beter functioneren. Eeuw, we haten stampot. Plus, het is slecht voor onze beugels. Ach, stel jullie twee toch niet zo aan. Gezond eten is voor alles goed in het leven. Echter, gezond eten kan een mens niet schaden. Is dat lekker? Waarom ja? Ja! Kom maar door! En nu naar de slaapkamer! Dekens rechts, kleren opvouwen langs een liniaal. En op het bezit van snoep! Mobieltjes afgaan! Steady met straf, koffie! En gered! Weer te laat. Dit is Radio Inizozo. De corvée-tent van maandag is voor de bewoners van zaal. Distel. Alle kinderen dragen bij de andijvenstap en in stropdas. Netheid is hier de regel. Na 10 uur geen gebruik meer van de wc. Zaal Distel maakt schoon tot 10:15. Schoonmaak op, spullen optalen bij Bens Dropsteen. Algehele stilte in de kamer 10:16. Lichten uit om 10:17. Slapen om 10:18. Opstaan om 6:06. Aantreden in gymkleding. Eerste veld om 6:16. Eten om 8 uur precies. Koffie voor zaal brandnikkel. Met rusten! Blijf zitten, ik ben het. Kira. Wat doe je hier? Ja, dat is een goeie. Ik kan niet slapen. Die stampot ligt als een beton op mijn maag. Geen chips, geen drop, geen cola. Ja, logisch dat jij maagklachten krijgt. Kun je een geheim bewaren? Is het aan? Waar heb je het over? Oh. Ja, met Kars toch? Ik dacht. Doe niet zo stom. Niet aan denken. Aan wat? Aan jongens, nou, kun je het of niet? Wat kan ik? Een geheim bewaren, sukkel. Ja, tuurlijk. Ik heb ingebroken bij Beb en Bertha Broka. Wat? Ingebroken? Bij die brokazen? Wil je dood of zo? Oh, gewoon even inbreken. Die brokaas heeft toch niks door. Zo'n schatje. Net als die handlangers van haar. Bram, Bess en die andere. Die stampot heeft ook nog eens je hersens kapot gestampt. Wat heb je meegenomen? Beb's dagboek. Nee hoor. Geen gouden horloge, een kist met geld of misschien een antieke klok. Dan breek je in en wat neem je mee? Een dom dagboek. Waarom? Dat mens is knettergek. Ik wil weten waarom. Oh, mevrouw de psychiater wil weten waarom. Gaat u maar even op de divan liggen, mevrouw. Hoe was uw jeugd? Uw vader u geslagen, uw moeder altijd dronken, misschien uw broer een gestoorde vliegtuigspotter. Ja, logisch dat je op je 80ste strafkamp runt. Weet je wel, Kim, welk risico jij genomen hebt? Jij wel dan? Ja, als Beb, Bertha of een van die andere fossielen kon ontdekken. En weet je ook nog dat ze stinkend rijk is? Heb je ook nog geld gehad? Nee, doe normaal. Die bankbiljetten pulden zelfs uit die zelfgebreide sokken. Die Bertha heeft echt een breitik. En wat zegt onze psychiater daar nou weer over? Wil je een paar stukjes horen? Van wat? Uit het dagboek. Heel interessant. Moet je horen. Liefde. Zo gezellig samen! Ja meneer. Dat is niet wat ik hoor! Nee meneer Drilbo. Goed zo, braven kinders, en dat gaan we nu dus doen! Naar bed meneer Drilbo. Wat zou je nou willen? Graag meneer Drilbo. Mooi zo, en dat mag ook, maar nu nog niet. Eerst de strafexpeditie, haal de andere. De andere? Ben je doof?
Nee, meneer Trapper, maar... Reken maar en hou je mond als tegen me praat. Maak ze allemaal wakker, nu! Mond houden! Naar buiten! Buiten. Ja, maar waarom? Mag je morgen niet weer vragen, liefjes? Opstaan en rijden 2 en als jullie buiten zijn, gaan jullie 1 rondje meer. Yeah, let's go! Oh, gelukkig. 1 rondje maar. Ik dacht al... Ja, meer even de opleiding van 50 kilometer, onnozele handjes. 15.000 meter, ingedrukt, mars. Snap je, dat doen wij elke dag. Als hij als per se 50 kilometer wil laten rennen, rijdt hij zelf toch ook maar lekker mee? Ja, wat nou? Ik ga toch niet rennen? Ik heb niks verkeerds gedaan. Dat is puur kindermishandeling. Ja, echt wel, dat is gewoon niet te geloven. Moord, daar doe ik een moord voor. Stop die vieze afgelebberde knuffels, hier laten. Nee, niet zonder knuffel. Ik durf niet zonder knuffel de donkere nacht in. Huh? Achter een drillbord, please. Ik ben vroeger een eentje op. Leentje, wat is dat voor een flauwekul? Een konijn, een mot of je oma? Was ik nog maar dat kleine kind, veilig bij mijn moeder achterop. Weggedoken voor de regen en de wind, had ik nog maar die knuffelpop. Leentje, jij begreep me, jij kleine knuffelvriend. Jij deed nooit moeilijk over mij. Jij hield me vast, jij liet me vrij. Jij lieve Leentje, ik was ik en jij was jij. Had ooit die tijd maar stilgestaan, want toen hield geluk haast nooit meer op. Papa was nog bij ons, nog niet weggegaan, had ik nog maar die knuffelpop. Leentje, jij begreep me, jij kleine knuffelvriend. Jij deed nooit moeilijk over mij. Jij hield me vast, jij liet me vrij. Jij lieve Leentje, ik was ik en jij was jij. But life is all this happy stuff. I struggle for some happiness. The best on the lasting love. For me it's only emptiness. Let me out, let me in. I don't know where I should begin. It's crazy in my lonely mind. The things I see and I cannot find. I'll roll and roll and rock it. I'll roll and roll and rock it. And make my life insane. It's my time in the scattered rain. Was ik nog maar, het is voorbij, ach het leven heeft me vermaakt. Alles wat ik zeg gaat fout, ligt naar mij. Leentje, mijn knuffelzoek raakt. Leentje, jij begreep me, jij kleine knuffelvriend. Jij deed niet moeilijk over mij. Jij hield me vast, jij liet me vrij. Jij lieve Leentje, ik was ik en jij was jij. Watje, slaap je aan de zus, zonder knuffels.
doen ze niet wat te hard aan. En zo wordt het een korte nacht voor ons school. Ze zijn helemaal stuk na het rondje van 15 kilometer om het meer. Maar Kim heeft niet geslapen. Sterker nog, Kim heeft het dagboek van Beth Lucas diep in haar slaapzak in één keer uitgelezen. En daar stond wel iets heel bijzonders in. Ze moet het direct aan de vriendin Kira vertellen. Kira, wakker blijven. Ik heb iets ontdekt. Ik wil alleen maar slapen. Zijn die drillboren al wakker? Nee, die snurkt alsof ze een oerbos moeten omzagen. Vertel. Hier, lief dagboek. Vandaag is het precies 50 jaar geleden dat mijn lieve dochter Sophie Bakker is verdwenen. Ik denk nog elke dag aan haar. Als ik die kinderen vandaag weer zie, denk ik direct, dit zouden haar kleinkinderen kunnen zijn. Stel je voor, ik, oma en overgrootoma. Ik moet er vanavond vast weer van dromen. Lieve Sophie, waar ben je toch? Bakker. Hé, maar zie je dat meester toch ook? Half Nederland hier toe, of de Vries of Jansen, dat is niet zo raar. Maar wat ik wel gek vind, is dat ze zo aardig doet in dit dagboek. Ja, naar de mens. Geen generaal met breipennen. Maar wat staat daar en waarom staat dat juist in het rood? Voor ik het ooit vergeet, schrijf ik hieronder nog een paar kenmerken op van mijn lieve dochter. Sophie moest vaak huilen. Ze werd dan rustig als ik een Mexicaans liedje voor haar zong. Verder heeft ze een moedervlek boven haar navel. En oh ja, Sophie kan absoluut niet tegen fluiten. Interessant hoor. Mexico, moedervlek en fluitvries. Maar wat wil je nou eigenlijk? Wij gaan die dochter opsporen. Die Sophie, ik weet hoe ze dat doen. Ik kijk altijd naar die opspoorprogramma's op tv. En weet je wat? Wij gaan het Detective Pro inschakelen. Onmogelijk en veel te duur. Beb heeft geld zat. Ja, maar hoe? Kijk, ik bedoel... Maar die moesten we toch als Bas dat ziet, hè? Scheitert. Ja, maar detectives, wat doen die allemaal? Hebbes, deze ga ik bellen. Maar ze geloven je nooit, je bent een kind. Ik doe net of ik Beb Rolkaas ben. Hij
is er aan de hand? Zal ik het de anderen vertellen? Wat ga je tegen de anderen vertellen? Oké, vertel het de anderen maar. Maar laat vooral niks aan die fossielen werken. Ik smokkel haar dagboek weer terug. Wacht, ik hoor wat. Ik snap er niks van. Mijn dagboek, weg. Het zijn toch niet die kinderen, hè? Natuurlijk niet, dan laat ik ze 2 keer rond het meer lopen. Heb je wel goed gekeken? Nee, ik ben blind. Nou goed, dagboek. Nou, op jouw leeftijd. Mijn broer is daar, jouw zus is daar. En ik sta de laatste tijd ook steeds meer. En zo is het. Ja, jij zouden jou beter best blind zou kunnen noemen. Ik heb geen staart, dus ik kijk of het dagboek er echt niet ligt. Als die kinderen achterkomen wat ik heb opgeschreven. Je bedoelt van Sophie. Ach, het interesseert ze toch geen moer. Je laat je van alles in je hoofd halen. Weet je wat? Mijn dagboek is het enige wat ik echt vertrouw. Oh, dank je. Beleefd. 50 jaar delen we lief en leed. Maar zo'n stom dagboek vertrouw je meer als mij. Je bedoelt je het toch niet, baas? Nee, maar zo zegt ze het wel. En zo is het. En hou eens op met het stomme getik. Ik word gek van die breiziekte van jou. Hoeveel van die sokken ga je nog breien? Dat bedoel ik. En deze was zo groot dat ze jou daarin kunnen begraven. Oude sok! Je dagboek lag gewoon op zijn plek. Nou, ik ben al ruim 80, maar vrouwen begrijpen het doe ik nog steeds niet. Hé, Pep, kijk eens wat ik heb. Goed zo, Bjorn. Sorry, baas. Ze bedoelde ik het echt niet. Ik wil het alleen maar opnemen voor mijn zusje. Ach, dat weet ik dan oude sok van me. Kijk, dat bedoel ik nou. Kom, laten we nog een uur slaap meepakken. Morgen. Vandaag wordt een zware dag. Trusten. Lekker slapen. Lekker snurken. Waar zijn we? Deze tweede dag verloopt verder als de maanden. Er wordt gerend, de kinderen jakken over een stormbaan en zelfs doofnieter verzocht stand wat graafsteden. Maar ergens aan het begin van de avond ontmoet de kinderkera 2 mannen. En wat voor mannen. Dit is Radio Imizozo. De corvée-tak van Dijkshoek is voor de bewoners van daar. Doven eten. Ik herhaal. Doven eten. Voor de stad met de raapstelen moet doven eten nog stenen rapen bij de raapkast. Het schoonmaken van de toiletten gebeurt vandaag met groene zee. Afdalen bij best drupsting. Het is de kinderen ten strengste verboden om zich na 10 uur achter buiten de gebouwen op te houden. Misbruik wordt vandaag gestraft met 2 rondjes rotte meer. Dit was Radio Imizozo. Dit wordt een eindje, Joep. Zwak Joep voor Beun niet. Eitje Joep, anders geeft geen Joep van Beun meer. Goed dat we altijd de tekst van de Pinkerton afluisteren. Zo zijn we er eerder en dus sneller. Zeker met de rekening. Ik hoop alleen niet dat die Pinkerton nog komt. Anders moeten we even wegmaken. Weg. Je bedoelt toch niet weg? Wel nee joh, alleen even opbergen en zo. Niks ergs. Ik geloof dat onze opdrachtgevers eraan komen. Laat mij het woord maar doen. Hé, u bent met z'n tweeën. Pinkerton zou 1 detective sturen. Dat doen ze. Wij doen maar ook. Wij gaan altijd samen met mijn broer. Dat gaat 2 keer zo snel. Ik ben zijn broer. Pogingacte van Beun. Is het geld geregeld en van de miljonair? Ja, hier heeft u vast een sok. En de miljonair, die is er nog even niet. Een sok? Ach, natuurlijk een sok. Kijk eens broer. Dat lijkt me wel genoeg. Zo'n sok. Voorlopig. Je ziet er het voor die miljonair. Nu zijn nog kinderen. Dan valt het niet zo op. Dat is logisch. Voor de zekerheid. Het lijkt toch op Marie. Nee, Sophie. Met een S of met een Z?
Met een S natuurlijk, van Sophie. Zo, natuurlijk. We zijn niet gek. En ze is toch 50 jaar geleden geboren, hè? Dan moet ze dus nu ondertussen... Als ze 50 jaar geleden geboren is, broer, dan is ze nu dus. Best wel oud. Ze is 50 jaar geleden vermist. Toen was ze al 10. Ja, dat voordat de zaak groen is. Zeker, dan is ze dus 10 jaar jonger. 50 min 10, dat is niet weinig. Ouder, dan is ze 10 jaar ouder. Dat is logisch, dat doen we altijd. Even checken of onze klanten wel opletten. Ze zoeken naar een vrouw van 70 die ooit 10 is geweest. Dat is duidelijk. Voor ons kun je rekenen. Ze is 60. Een test. Het was natuurlijk een test. We kunnen goed tellen. Toch, broer? Ja, vooral in geld tellen. Ja, zwaar. Niet waar, broer? Sterker nog, we zijn nog begonnen. En zo kan de speeltocht naar de verdwenen Sophie beginnen. Bij broodkast betaald en weet voor dit. De Van Beuns gaan aan de slag. Maar waar blijft de echte detective van bureau Pinkerton? Komt hij er niet heel toevallig aan? Dit is Radio Imizuzu. De corvée-tak van woensdag voor de bewoners in zaal. Zeuring! De kinders sapperdietjes! En dat was Radio Imizuzu. Het is woensdag en alles lijkt nu snel te gaan. Er zijn 3 detectives aan het werk. Hoewel eentje even niet. En wat doen de broertjes van Beun nu eigenlijk? Hoe redden Kim en Kira zich uit deze situatie? En hoe vinden ze Sophie, als die nog bestaat? En toch is er iets vreemds aan die Van Beuns. Die man aan de telefoon klonk heel anders. Het leek of hij gelijk begreep wie die Sophie was. Onzin, we hebben 2 prima detectives aan het werk. Ik denk dat ik gevolgd word. Hoe weet je dat? Ik voel het. Door wie? Door Bas Drilboek. Heb je hem gezien dan? Nee, maar ik weet het. Logica. Kira, je moet me geloven. Ja, natuurlijk geloof ik je. Maar wat wil je dan? Ik werd net gebeld door Joep en Joep. Door wie? Die 2 detectives. Oh, en? Wat hadden ze? 3 Sophies, die allemaal zeggen dat ze de echte Sophie Bakker zijn. Wat? Onmogelijk! Maar waarom? Joep en Joep zullen ze wel geld beloofd hebben. Daarom vertrouw ik het ook niet helemaal. Kim, stop toch eens een keer om niemand te vertrouwen. 3 Sophies, dat is toch geweldig? Dan zit de echte er zeker tussen. Ja, dat zeiden Joop en Joep ook. Maar eerst willen ze nog 2 sokken hebben. Sokken? Ja, met geld. Oh, ja, Beb zwemmen in de sokken. Wat heb je ze gezegd? Dat ik 2 sokken bij de holleboom vlak bij het meer neerleg. Dat is toch logisch? Ik weet niet, mijn gevoel. Laat maar. Ik ga, de sokken moeten er over een half uur liggen. Doei. Doei. Dat is mijn motie. Je mag die kind, voilà! Oh, is dat ook al verboden? Nee, zelfs ik word gelukkig van vriendschapsgeluk. Dan wordt me snel verliefd op die 3 oude bessen van u. Pardon! Oh, kost het zeker weer een rondje meer, hè? Nee, ik heb een goede pijn vandaag. Wat is je moesten net? Gaat u niks aan, blijf je maar fijn achtervolgen. Kom die vanzelf verlaten. Niet beleefd, maar waar je dit bent, zou later een goede dromer kunnen zijn. Wat zei Google een woordje? Dat zal briljant zijn. En dat zijn we ook. Moet je kijken. 3 keer raak. 3 keer bingo. En dat allemaal via een simpele oproep op internet. En een flinke beloning beloven natuurlijk. Dat had altijd. 3 Nederlandse 60 jaar die Sophie Bakker heette.
Die van ons moet ertussen zitten, broer. Onze Sophie zit ertussen. En dat is de kwestie van een goede vinden, toch? En dat gaan we nu uitzoeken. Zijn de dames al gearriveerd? Ze zijn er. Dus Sophie Pakkers, komt ie maar! Wie van de drie is de echte Sophie? En hoe weten wij waarom zij? Ik ben Sophie uit Noenerschoot. Mijn man die handelt in Oudschroot. Hij zei lieverd schat, we komen geld tekort. Jij heet Sophie, dus meld je aan. We lopen binnen op jouw naam. Dus zorg dat jij Sophie de echte dochter wordt. Geld, schijn, oneer, gedoe van alles en nog meer. De zomerhond heeft totaal geen nut. We zitten zelfs vrijwillig vast in gouden kooien, kelderkast. We staan graag schaamteloos verschut. Al is het wie van de drie, is de echte Sophie. En hoe weten wij waarom zij? Ik ben Sophie uit Slikkerveer en ik ben dol op roem en eer. Ik verdor hier in de domme duffe gat. Ik heb talent, ik word een vip. Ik zing straks in mijn eigen clip. Dus kies me uit, ik ben dit saaie leven zat. Geld, schijn, oneer, gedoe van alles en nog meer. De zomerhond heeft totaal geen nut. We zitten zelfs vrijwillig vast in gouden kooien, kelderkast. We staan graag schaamteloos verschut. Al is het wie van de drie, is de echte Sophie. En hoe weten wij waarom zij? Ik ben Sophie uit Overschie. Ik ben de slimste van de drie. Als u mij ziet, zijn die twee dames zo. Ach nee, kijk nou eens naar dat stel. Zo heel gewoontjes zit u waar. Ik ben een bokkel voor dit Zwitserse hoogniveau. Geld, schijn, oneer, gedoe van alles en nog meer. De zomerhond heeft totaal geen nut. We zitten zelfs vrijwillig vast in gouden kooien, kelderkast. We staan graag schaamteloos verschut. Al is het wie van de drie, is de echte Sophie. En hoe weten wij waarom zij? Nou, dat is duidelijk. Zo klaar is een klontje. Eén koppertje. Wie denk jij? Je weet het niet, hè? We weten gewoon niet genoeg. Die pinkelt er meer. Goed in de kassa, neem schaap ondervragen. Mijn idee, broer. Een vreemde dag. En zo is het. Pep zit al bijna de hele dag in de werkkamer. En heeft nog geen enkele tegen de kinderen gebrood. En Bas, nou, die zie ik de hele dag door het kamp sluipen. Alsof die me achtervolgt. En die kinderen zelf, nou, die lijken wel onzichtbaar. Wat eten we vandaag? Oh ja, het is woensdag. Stampot bietjes dus. Eerst maar eens een zak nieuwe aardappels uit de kast halen. Bert, kom even! Ik moet je wat vertellen! Iets met mijn sokken! Het lijkt wel op! Ja, ik kom zo. Wie ben u? En wat doe je in mijn kast? Ja, rustig maar. Ja.
Wat doet die man in mijn kast? Die kruipt de spuugende engert. Er kwam zelfs geen bedankje af. Wat deed ik hier? Oh ja. Kom je nog? Ja, hij, kom zo. Stank wordt bier. Even nieuwe zak aardappeltjes. De laatste zak. Tijd om nieuwe piepers te bestellen. Maar die man in mijn kast, ik snap er geen bloed van. Ik kan de politie inschakelen. Een vreemde dag, zoals ik zei, een vreemde dag en zo is het. Ik dacht er wel, Joop. Ik zal naar dit vragen in die boswachter vragen. Die weet het vast wel. Wat wou je dan vragen? Jij bent echt dom. Wat willen we weten natuurlijk? Weet je ook waar de kast is waar Pinkerton ingegooid hebben? Ben je dan dom of dom? Dom? Laat mij dit varkentje maar even wassen. Ik zie geen varkentje, Joop. Jij? Sorry dat ik je stoor, meneer... Kniptoner. Jan Kniptoner. Wat kan ik voor u doen? Meneer Kniptoner, mijn broer en ik zijn tijdelijk voor een momentje de weg kwijt. En als u, als meneer een Kniptoner zijnde, nou zo hartelijk, beleefd, vriendelijk zou zijn, op ons of u geacht en de luchtige meneer de weg te willen wijzen, zal het je enorm plezier verschaffen. Met vriendelijk goed, Joop van Beun. Kijk, zo doe je dat. En waar wil het heer heen? Naar Pinkerton. Op de hond? Mijn broer bedoelt natuurlijk naar Pinkpop. Maar wat een andere keer, Joep. Die zoeken we de voorraadkast, want we komen zakken aardappelen afleveren voor de stampotten van mevrouw Weststrapsteen. Als u begrijpt wat ik bedoel. Begrijp u wel. Aha, de voorraadkast. U heeft gelijk. Ik heb toevallig veel ervaring met de voorraadkast. Als u mij wilt volgen. Alsjeblieft. Dit is Joop. Dan heb ik nog een klein verzoekje aan de heer van Kniptoner. Wilt u zo bezig zijn om ons even alleen te laten? De aardappels houden namelijk niet van Kees. Het is geen piepershow. Moest dat nou, Joop? Wat? Die aardige meneer Kniptoner wegsturen, die aardappels. We komen toch helemaal niet voor die aardappels, suffers? We komen om die Pinkerton te ondervragen. Ligt het deze... Krijg nou wat! Hij is weg! Wie? Die aardappels, nu goed! Pinkerton natuurlijk! Nu zit het pas echt in de puree. Ligt hij niet meer achterin? Ei! Hey! Laat eens eruit! Sorry. Zo, wie een kuil gaat voor een ander, valt er zelf in. Lijkt dat Kniptoner weer gewoon Pinkertonnen. En nu de volgende stap. Naar Jaap Bakker. En dan snel contact opnemen met Kim en Kira. Want die begrijpt er natuurlijk niks meer van. Meen je dat echt? Ik ben het spuugzat. Die van Beun zijn oplichters. 3 sokken met geld kwijt voor 3 Sofies die het geen van allen zijn. En van die Pinkerton horen we ook nooit meer. Maar wat wil je dan? Zelf naar die Sofie zoeken. Kim, weet je wel wat je zegt? Ja, heel goed. Wat ga je doen? Google op Sofie Bakker. Een speld en een hooiberg. Wel nee, de wereld is een dorp. Online kom je overal.
Klik, klik, dubbel klik, klik. De wereld is klein en ingewikkeld. Klik, klik, dubbel klik, klik. Naar Londen, Thailand, Reykjavik, Las Vegas, China of Japan. Alles kan, alles kan. Klik, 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 klik. Alles kan in één klik. Here we go. Je klikt je simpel naar de set. Stap uit je Jaguar. De camera loopt. Het is jouw moment. Een zware love kiss die je bent de famous star. En swing naar de swipe, het gaat te vlug. Ben je weer terug, ben je weer terug. Klik, klik, dubbel klik, klik. De wereld is klein en ingewikkeld. Klik, klik, dubbel klik, klik. Naar Londen, Thailand, Reykjavik, Las Vegas, China of Japan. Alles kan, alles kan. Klik, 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 klik. Alles kan in één klik. Want ik kan nou naar de shirt aan gaan. Ze simpel naar het veld. De trendsneeuw is er nou. Ze juichen voor jou. Een topidool. Een pas, een rush, een shot en roll. De champions dansen jou, dansen jou. En swing met een swipe, het gaat te vlug. Ben je weer terug, ben je weer terug. Klik, klik, dubbel klik, klik. De wereld is klein en ingewikkeld. Klik, klik, dubbel klik, klik. Naar Londen, Thailand, Reykjavik, Las Vegas, China of Japan. Alles kan, alles kan. Klik, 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 klik. Alles kan in één klik. Doen, doen. Je klikt je simpel naar het toneel. Het is nu mooi geweest. Ze doen wat jij wil. Mevrouw, meneer. Want dat en shit geen stand op meer. Het strafblok voor de feest. Voor de feest. En swing met een swipe, gaat je vuist. Naar het verzorgingshuis, naar het verzorgingshuis. En 322.000 hits. Alleen op die Sophie Bakker. Ja, hopeloos dus. Misschien moeilijk, maar niet onmogelijk. Heb je daar geen last van? Van die muggen s'nachts. Nee, van heimwee. Nou, mijn ouders, ben je gek? Zelfs de strafboom is leuk vergeleken bij mij thuis. Wat? Geintje, mijn heimwee? Nee. Ik bedoel eigenlijk, klinkt misschien gek, maar ik heb heimwee naar onze meester. Ja, ik mis de meester ook heel erg. Hallo, ik ben er ook nog. Oh ja, wij missen de meester ook heel erg. Mijn meester Bakker. Ja, hij zou hier, hij is, en ik ben niet de enige. Hoe moet het nou straks met de bonte avond als hij er niet is? Hij komt heus wel. Ik dacht, misschien als we allemaal naar andere scholen gaan. Ja, dat ook, ja.
gedacht. Heimwee naar onze school en naar groep 8. Heimwee, had jij dat ooit van ons verwacht? Heimwee, heimwee, geen tel, echt geen moment. Te belachelijk voor woorden. We zingen nu al met een traan. We willen niet van school afgaan. Hoe moet dat strakjes gaan? Op eigen benen staan. Weer klein en achteraan. Heimwee naar het klaslokaal, het speelkwartier, de kleuterhoek, de zandbak op het plein. Heimwee naar dat allemaal dat nooit meer zo zal zijn. Heimwee, heimwee, het is een woord dat telkens zeurt en stilletjes mijn stemming kleurt. Och, en heimwee, och, en heimwee. Heimwee naar het kringgesprek, de josserij, de oudste zijn naar alles zo bekend. Blij met onze eigen plek bewaren, zo gewend. Heimwee, heimwee, dat woord doet zelfs een beetje pijn. Verlangen kan soms pijnlijk zijn. Och, en heimwee, och, en heimwee. Heimwee, wie had dat ooit gedacht? Heimwee naar onze school en naar groep 8. Heimwee, had jij dat ooit van ons verwacht? Heimwee, heimwee, geen tel, echt geen moment. Te belachelijk veel woorden. We zingen nu al met een traan. We willen niet van school afgaan. Hoe moet dat strakjes gaan? Op eigen benen staan. Weer klein en achteraan. Het is vrijdag, de laatste dag van de schoolkamp. Tijd voor de bonte avond. We gaan de ontknoping van strafkamp 8. En dat, meneer Bakker, is dus het hele verhaal. Ingewikkeld, maar wel helemaal waar gebeurd. Dus mijn moeder, die ik al jaren niet meer zie, heeft alle tijd al in Mexico gewoond. En ze is ook al oma. Ik word niet goed van. En dan krijgt u vandaag ook uw oma terug. Want u begrijpt natuurlijk wel dat Pep Vulkaas, ofwel Pep Bakker, uw oma is. Kijk, dat zal je hebben. Het moet niet gekker worden. Nog zo'n vreemde vent in je kast. En mijn sokken. 3 chocolade.
Directeur, welkom terug meneer Bakker. Jammer dat de winkel weer voorbij is. Het kon niet eerder. Mevrouw Bronkaars, hebben de kinderen zich wel goed gedragen? Daar hebben wij voor gezorgd, minister. Rust, reinheid, regelmaat. Dat is wat de kinderen nodig hebben. Dat hebben we ze gegeven. Van voorwaarts mars en dat soort zaken. En wie heeft u meegenomen? Dit is mijn dochter Betty. Ik ben deze week opa geworden. Ik wilde zo graag bij de bevalling zijn. Kinderen, het spijt me. Lang zal opa leven, lang zal opa leven, lang zal opa leven in de gloria. Papi, leuk! Die naam hoor je tegenwoordig niet veel meer. En u bent ook familie! Nee mevrouw, ik ben Pinkerton. Van de befaamde detective bureau Pinkerton. Pinkerton, Jansen en Pinkerton. Mevrouw, in uw opdracht ben ik op zoek gegaan naar uw verdwenen dochter. En het is mij een plezier te zeggen dat ik haar heb gevonden. Ik weet van niks. Mevrouw, ik heb een echt opdracht gekregen. En ik ben geslaagd. U wilt toch graag uw dochter terug? Natuurlijk. Al 50 jaar. Dan is hier Sophie de la Ree del Monte Bakker. Wacht even! Ze 50 jaar geworden. Nu moeten we eerst zeker weten. Laat je mijn naam zien. Dat is 1. Dat is 2. Mexico! Dat is 3. Kindje, je bent het echt. Wacht even, Beb. Begrijp je nou goed dat je hele familie hier nu is? Dat begrijp je goed, Bas. Even op een rijtje allemaal. Eerst komen wij. Wij gaan Bertha Broka's, 80 jaar. Dan komt dus mijn dochter, Sophie Bakker van 60 jaar. Dan komt Jaap, mijn kleinste van 40. Dan je achterkleindochter Beppie van 20. En dan mijn achterkleinkind. Hoe heet ze? Sofietje. Oh, Sofietje, wat ben je knap. Je lijkt een Sofietje van mij. Sofietje van nou. Zo, een hele bakkerij. In bakkerij mogen wij 2 donuts. Dat is super ongezond. Wie van u is Bertha Broka's? Wie is Drupsteen? Ik ben Bertha Broka's. Jullie bent heel gelukkig. Maar toen ik belde was het dat toch niet? De mensen gezokken met jou. Ja, ze zijn gestolen. En nu mevrouw Drupsteen, u had een klank over een man in de kast. Ja. Ik geloof, heren, dat ik dat kan uitleggen. Als mij dan volgen. Hé, oude bekende, doe mij op. Gezellig, de reetje collega. Kom nu maar even. Tot slot, mevrouw Broka's, moet ik melden dat dit allemaal niet was gelukt zonder Kim en Kira. Zij hebben de opdracht gegeven. Een applaus voor Kim en Kira. Nog één vraagje. Wat betekent nou eigenlijk Imizuzu? Eerman Clipkin! Dat betekent ik ben Sophie Zo. Die nog voor een van Kneubel. En dat betekent... Oh, papi! Dat is het! Lieve broer! Mami! Ik kan het. Heel makkelijk, kind. Dat betekent ik ben familiekamp de bakkerij. Oh, cute! Och ja, dat is beter dan Imizuzu. Ja, inderdaad. Ach ja, dan weten we ook wat dat betekent. Yes, we gaan naar school. Laat de band de avond maar beginnen! Dan je kan. Nee, lekker dan. Ja, best wel.
heren, welkom bij de bonte avond van groep 8. Als eerste zal voor jullie optreden Jenny Veerle en zij gaan voor jullie Toelers en Toe van Annemarie zingen. I will always remember the day you kissed my lips light as a feather. And it went just like this. No, it's never been better than the summer of 2002. We were only 11, but acting like grown-ups, like we are in the present. Drinking from plastic cups, singing love is forever and never. Well, I guess that was true. Dancing on the hood in the middle of the woods on an old Mustang, where we sang songs with all of our childhood friends. And it went like this, say, oops, I've got 99 problems singing bye bye bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Paint a picture for you and me on the days that we were young, singing at the top of both our lungs. Now we're under the covers. Fast forward to 18, we are more than lovers. Yeah, we are all we need when we're holding each other. I'm taken back to 2002. Yeah, dancing on the hood in the middle of the woods on an old Mustang, where we sang songs with all of our childhood friends. And it went like this, say, oops, I got 99 problems singing bye bye bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Paint a picture for you and me on the days that we were young, singing at the top of both our lungs, on the day we fell in love. On the day we fell in love. Dancing on the hood in the middle of the woods of an old Mustang, where we sang songs with all of our childhood friends. Oh, now, oops, I've got 99 problems singing bye bye bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Paint a picture for you and me on the days that we were young, singing at the top of both our lungs, on the day we fell in love. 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 Love, love. Als tweede zal je voor jullie optreden Anne en zij gaat dansen op een zelfgemaakte mix.
als derde vertreedt voor jullie op Gelto en Robin Frings met Heavy van Annemarie. When did we get so lost inside ourselves? We used to be strong, now it's like we don't care. Instead we're calling out for help. Don't know where we were wrong, but it's so hard to share. All this weight left on our shoulders, too much for the both of us. When did it get so heavy? This love that's in between us, we never used to feel this. Feel so heavy. Can't get up off the ground, it's weighing us down. When did we get so bad at being honest? You got things on your mind that you don't wanna say. Thought that we had made a promise that we would never get this way. With all this weight left on our shoulders, too much for the both of us. When did it get so heavy? This love that's in between us, we never used to feel this. Feel so heavy. Can't get off of the ground, it's weighing us down, it's weighing us down. So heavy, baby. All these things we said that we never meant, are we gonna let and hold us down? All these things we said that we never meant, are we gonna let and hold us down, down? Cause baby it's too heavy. This love that's in between us, we never used to feel this. Feel so heavy. Can't get up off the ground, it's weighing us down, it's weighing us down, down. It's weighing us down, down, down. No, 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 no. So heavy. When did it get so? When did it get so heavy? Als vierde gaat voor jullie optreden Lot, Anna, Killen en Anne en zij gaan weer dansen op een zelfgemaakte mix. Oh ja, Lele, ik voel me plots weer zo. Oh ja, Lele, doe het nog één keer zo. Oh ja, Lele, zing met ons mee. Oh ja, oh ja. Ik voel me plots weer zo. Oh ja, Lele, doe het nog één keer zo. Oh ja, Lele, zing met ons mee. Oh ja, oh ja. Zo komt eraan, dat je tot jou en dat als het boven gaat. Zo komt eraan, iedereen van zich moet maken zolang het boven gaat. Ik geef jou een steek alles om. En niemand die dat wat we
We zijn er. Iedereen naar de dansgroep. Want we gaan dansen
als laatste en vijfde optreden treedt voor jullie op Jenny en Gento en zij gaan dit Halleluja voor jullie zingen. I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift. The bad for king composing hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight over Triad. She tied you to her kitchen chair, she broke your throne and she cut your hair, and from your lips she drew it in hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Maybe there's a carnival, but all I ever learned from love was how to shoot somebody who outdrew ya. It's not a cry that you hear at night, it's not someone who will see the light. It's a cold and it's a broken hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah.
zak en Maxi play. En wat feest met alle vrienden. When I was in Johnny and Rihanna, we still doing as a fake. One day my father told me, step on left, step away. He's not me and he's not tired to say. But you gotta learn to walk, you let me on my days. Think of me whenever you're afraid. He said one day you'll never fall behind. So let the life you will remember. My father told me when I was just a child. These are the lies to never die. My father told me. He said go so far beyond the shores. Don't forsake this life of yours. I'll get you home no matter who you are. One day my father told me Someone on the single day. He took me in his honest and he said, you got no war. Don't let it. He said one day you'll never fall Behind, so live a life you will remember. My father told me that I was just a child. These are the nights that never die. My father told me, hey, hey.